Mijn gebed, Heer, Heer, gewoon aan mijn smeerkingen trouw, en die gerechtigheid verhoort mij en mijn grote rouw. In God die oordeel mij, ik krijg wat voor u beeft, aan voor u is, daar ook geen mens, wat rechtvaardig kan heef. Want die vijand vervolgt mijn ziel, betrapt mij in mijn nood, hij maakt mijn woon en duisternis, zoals die Allah kan doen. In mij is wat hier in mij woont, het is baie verswakt, mijn hart is verstommen in mij, het